jongens. Hier is Tiet. Ik heb een opleiding in Deurne, dat was dan een hippische beroepopleiding en dan eigenlijk de richting draf- en rensport. Dus ik heb geleerd om piqueur te worden in de drafsport en letterlijk als trainer in de drafsport. Ik koer hem en ik koer mij omgaan, maar het was nooit normaal, zeg maar. Ja, ik heb gewoon vanaf het begin een boom, maar dat hinderde en dan let je hem net gaan. Hey jongens. Erg honger, denk ik, hè? Ja, kom maar. Je doet maar erin. Je weet dat als hij bij fut gaat, dan wordt hij of weer probeert, misschien op de meest vervelende manier, of misschien gaat hij wel naar de slager. En ja, ik kijk gewoon zo'n boom, maar dat hinderde, ik wil hem graag horen. En de grieze heren even weer netjes, hè? Voor de baas. Ja, goed zo. Hele grieze heren. Vooral op een holle, maar naarmate er ouder wordt, komt het ik steeds verder op zijn lief. Maar ja, hij is ik wel echt extreem oud. Hij is zo'n 30 jaar. Sowieso zijn er net zo volle hinders die zo oud worden. De eerst wel eens van bijvoorbeeld ponies dat ze omstreeks 40 binnen. Nou, dat is ik al heel bijzonder. En dat is vaak dan ik net helemaal mij zeker niet. Dan wordt het vaak zijn van hij is periderwes, hij is derwes, dan gokken ze dat ongeveer. Ja, hij heeft natuurlijk een stamboompapier, dus hij is echt zo'n 30 jaar. Dus ik denk dat dat wel heel extreem is. Voor normale hinders is 30 al bijzonder. Zou het oudste hinder van Friesland wezen? Ja, ik dwar het net te zeggen, maar ik denk het eigenlijk wel. Maar misschien na deze uitzending dat er nog wel meer mensen zijn die zeggen, maar we gaan een hinder wat nog ouder is. Daar ben ik wel heel benieuwd naar. Maar ik zou zelf net in weten die ouder is als deze. En hij had een bijzondere historie. Had een hele bijzondere historie, ja. Hij is voor mij ook heel bijzonder. €40.000 aan prijzen, waarvan 20.000 voor de winnaar, plus de gouden zweep. En één van de favorieten, dat is nummer 2, CRS Boszorg, met Henny Gift, de trainer en de piqueur, op de sulky. Die neemt meteen de leiding. Hij heet CRS Boszorg. En ja, de meesten die is maar 24 tot 30 jaar regelmatig op een koers kwam, die kennen hem eigenlijk al wel. Want hij werd bekend omdat hij zo hut erin kwam, maar ik vanwege zijn hele moeilijke karakter, zeg maar. En de voorsprong aan de overkant van de baan, na 600 meter, die groeit uit tot wel 40 meter. Maar die CRS Boszorg, die draaft van achteren bijzonder slecht. Ja, de fotoboeken die had kring van Jan Wagenaar, die wie vroeger de trainer van CRS, en zijn dochter Yvonne Wagenaar, die hier eigenlijk een beetje hetzelfde gevoel, maar dat hinderde dat wat ik zelf altijd hier. Die kon heel goed mij moe wijden. Wat eigenlijk wel heel grappig is, oppermachtig na een grote startfout. Dus dan hier die zich heel druk maken achter de startauto en hier een hele grote fout maken, maar toch alsnog won. En dat is dan ik zijn karakter, wat ik zie, wat er dan uitkomt. Maar we komen eruit met Zorg van Boko aan de leiding. En CRS Boszorg die werkelijk als een pudding in elkaar zakt. Kom maar, kom hier. Kom maar. Zo. Kom maar. Nou, ik koer maar een beetje van de koers, zeg maar. En toen op een gegeven moment werkte ik bij Tjitse Smeding, een van de grote trainers in Friesland toenmalig. En die wou hem ik graag gaan, want die dacht van, nou, misschien krijg ik hem rustig en krijg ik hem clear, omdat er zo volle talent in zit. Die wou het nog een keer beziekje. Nou, ik ben altijd gek op de jonge hinders, want die zijn altijd wat drok en wat wild. En dat vind ik altijd heel erg leuk. En dan vooral ik nog weer de hinders die krijg wat oors wie als oors, wat heftiger en wat dwesser en wat vervelender. Het was net zo moeilijk om mijn lievelingshinder te worden, want net die in oors woe rieden of woe mij omgaan. Dus ik hoefde er net voor te vechten en hij wie ook gelijk voor mij, zeg maar. En op een gegeven moment had hij een paar keer rond en het ging al heel moeilijk en druk. En toen zei Tjitse Smeding, nou, we stoppen ermee, door meestal ha. Maar hij zei dan met hij net met de baan in verder, dan is het gewoon clear. En zo had ik hem eigenlijk gekregen toen er eerder van 8 jaar oud weer. Ja, ik kijk gewoon zo'n boom, maar dat hinderde, ik wil hem graag horen. Maar net maar de gedachte, net met het idee toen dat hij misschien wel zo oud worden zou, want dat is natuurlijk wel heel bijzonder. Ja, ik ben hartstikke wies, maar de hest altijd wel in de holle, ja, Joet of morgen zult een keer gebeurd wezen. En hij is laatst een keer een ochtend wie die net zo fit en dan ja, slaat de schrik die om het hart, maar de smeetjes en de orendijs, dan is hij weer helemaal de oren, dan is hij weer zijn drokken zelf. En dan denk ik van ja, misschien wordt het wel 40, gaat hij satrogeerd. Ja, en dat hoop ik. Hij maakt 44 worden, ja.